In een airconditioning zitten dit soort filters. Deze filters kunt u heel makkelijk eruit halen. Deze is heel makkelijk schoon te maken. U houdt hem onder de water of bij de stofzuiger. U plaatst hem weer terug en u kunt de airco weer gebruiken. Wilt u meer informatie? Ga dan naar de site www.binnenklimaatexpert.nl of bel ons 0345 511 430. Ik sta u graag te woord.